Jacques Michiels voor Inkers TV. En ik spreek hier met meneer Kil, maar zij is wel gespecialiseerd in hotfoil. Goedemiddag. Goedemiddag. Hey. Vertel even, we staan hier op de Folie Expertiseplein Ja. en jullie zijn van de Brongroep. Ja, klopt. Vertel eens even, wat brengen jullie hier naar dit plein? Eigenlijk folie-expertise, hè? Ja. Want zo heet het plein ook. Wij zijn hotfoil, dus foliedruk-specialist in Nederland en België, dus eigenlijk de Benelux. Maar wij werken heel nauw samen ook met de grafische groep Matthijs, wat een koudfolie-specialist is. En daarnaast hebben we nog een derde partij gevonden die zich richt op digitale 3D foliedruk met een Scodix systeem. Zo hebben we het totale pakket van folie experts bij elkaar. Ja, dat is eigenlijk een heel mooi initiatief. Ja. Ik heb gehoord, het is eigenlijk de eerste keer dat jullie gezamenlijk klopt. presenteren. Klopt. Wat is de achterliggende gedachte? Willen jullie, zal ik maar zeggen, de folieveredeling aan de man brengen? Ja, Of, eigenlijk willen we dat weer eens opnieuw en wat breder aan de man brengen. En we hebben al jaren als klant-leveranciervrouw een hele goede relatie met Matthijs. Ja. Het initiatief komt ook vanuit Matthijs. En daarom, en uiteindelijk vinden we dit wel een beurs, maar het is een beurs print en sign die zich heel erg richt op sign. En de print was een beetje ondergesneeuwd. En wij hopen eigenlijk door deze samenwerking dat we dan ook het printgedeelte weer wat meer onder de aandacht brengen. Zodat volgende beurzen, ook voor Easyverse, ook weer wat meer print daarin kunnen hebben. En dan denk ik dat zo'n samenwerking als we nu doen, dat juist een hele mooie is. Ja, dat lijkt me een goed idee. Nu natuurlijk Matthijs, die kennen we al van op Inkers TV. Daar hebben we over het koudfolie hebben we al wat verteld. Dus nu is het de beurt aan jullie de hotfoil. Ja. Dus de Brongroep. Ja. Dat is hotfoil en wat nog meer. Vertel eens eventjes wat... Nou, even de Brongroep. Ja. De Brongroep is eigenlijk een overkoepelende naam. Die staat voor een tweetal bedrijven. Dat is Bron Drukwerkveredeling. Wat zich richt op het lamineren en spotlakken en all-overlakken van drukwerk. En dan Romein Stansen en Foliedruk, wat eigenlijk ons foliedrukbedrijf is. Waar we ons echt richten op het hotfoil. En hotfoil is eigenlijk verschillend met koudfolie. Koudfolie wordt met lijm aangebracht. Hotfoil, daar zit eigenlijk de lijm al op de folie en door warmte wordt die geactiveerd. Koudfolie zit vaak onder het drukwerk. Hotfoil zit vaak op het drukwerk en geeft daardoor enorme glanseffecten. En dat kan je ook met preeg, waardoor je allerlei mooie effecten kan krijgen. En als voorbeeld heb ik hier dan onze waaier eigenlijk, waarin is te zien wat er allemaal mogelijk is in kleuren en variaties. Ja, dus ook nog een vraagje. Dus je haalt dat hier net aan, hè? Hotfoil. Oké, daar zit eigenlijk de kleefstof, zal ik maar zeggen, in de folie die dan gehecht wordt door verwarming en druk. Hè? Ja. In tegenstelling tot met coldfoil, wordt bijvoorbeeld hier met hotfoil nadien ook nog opgedrukt? Kan dat ook nog? Of wordt dat minder gedaan? Dat wordt veel minder gedaan. Een heel groot deel van de hotfoil is inderdaad afwerking, dus dat is het eindresultaat. Er zijn overdrukbare folies beschikbaar, dus in de praktijk kan het wel. Dus het is niet zo dat het niet kan, maar het wordt veel minder gedaan dan in de koudfolie. In de koudfolie is het echt om 1000 kleuren metallic te krijgen. Hotfoil is echt om, zeg maar, highlights, goud, zilver elementen als highlights te krijgen in je drukwerk. Ja, jij bent eigenlijk de geschikte persoon aan wie ik het kan vragen. Hoe zie jij de markt eigenlijk evolueren? Want iedereen heeft de mond vol. We waren ook nog niet zo lang geleden op de Honkler Innovation Days. Finishing first was ook wat de slogan. Hoe zie jij eigenlijk het embellishment gegeven met folie evolueren? Zie je daar een grote hoe zal ik het zeggen, omzetverhoging? Of hoe zien jullie die markt evolueren? Nou, ik zie niet direct een hele grote omzetverhoging. Ik zie wel een hele duidelijke continuïteit, stabilisatie, misschien lichte groei van die markt. Omdat we toch steeds meer ons willen onderscheiden. Ook als fabrikanten willen we ons onderscheiden in
ja, hoe we ons uiten naar de markt. Ja. En dan zijn embellishment, dus al deze technieken, zijn uitermate geschikt om juist opvallend drukwerk te maken. Ja. Nee, perfect. Ik heb hier dan nog zo'n voorbeeldje, ik weet niet of ik het dan mag laten zien. Dit is dan eigenlijk een voorbeeldje ook met, in principe is het een zwarte folie, maar juist door in je stempel weer bepaalde structuren aan te brengen, bepaalde kan je allerlei effecten creëren, waardoor het lijkt alsof het zonnestralen zijn die ook bewegen in het licht. Heel mooi. In ieder geval hartelijk dank dat we heel even mochten binnenkijken hier bij de Brongroep. Heel graag gedaan. Ja, ik denk dat folie mede door jullie toch ook op de kaart weer geplaatst is. En ja, we kijken er naar uit om misschien bij de volgende editie toch ook wat meer commerciële toepassingen te zien. Oké, heel alvast hartelijk dank. Je graag gedaan. Ontzettend bedankt voor de uitnodiging. Tot ziens. Tot ziens. Dag.